Een reisje boeken is een grote aankoop die men maar een paar keer per jaar doet. Er komt veel bij kijken en er wordt veel belang aan gehecht. Een aankoop is daarom nog niet zo snel gedaan. De reis die de klant aflegt voordat de vakantie geboekt wordt is complex en lang. Met Squeezely kan je hierop inspelen door op het juiste moment de juiste informatie te tonen. Door het aanbod te personaliseren haal je hierdoor hoge conversies. Maar er is meer mogelijk. Zo kan je bijvoorbeeld de klantervaring verbeteren door benodigde informatie op voorhand toe te sturen. En als de vakantie achter de rug is, kunnen de klanten ook opnieuw getarget worden met gepersonaliseerde informatie om een herhaalaankoop te stimuleren. Nou, ik ben Mike de Blok. Ik werk bij Bookit. Het is eigenlijk een grote reisgroep wat bestaat uit 7 verschillende reislabels. Die elk eigenlijk een reisbehoefte vervullen, afhankelijk van waar je heen wil. Dus kort weg, lang weg, wil je een mooie safari in Zuid-Afrika. Daar hebben wij een reislabel voor. En onze ambitie is eigenlijk om te zorgen dat iedereen ongeacht zijn reisbehoefte binnen die groep gaat boeken. En dus de wens matchen aan het betreffende label. Om dat een beetje te ondersteunen hebben wij eigenlijk ook met Squeezely een samenwerking gestart. Vaak komen wij op niveau dat we met de klant zeggen op het gebied van conversieoptimalisatie lopen we een beetje tegen het plafond aan. Ja. Dus we weten minder het verschil te maken. En dan zijn wij in de overtuiging dat dan de stap is om naar personalisatie over te gaan. Ja. Omdat je dan word je relevanter voor verschillende doelgroepen binnen die je website bezoeken. Dus dan gaan wij op zoek naar de juiste partner voor personalisatie. Heel groot in e-mail. En we hebben een hele grote base, en e-mail is onze grootste omzetdriver eigenlijk. Ja. Maar we zien dat er heel veel mensen tussen de 1 en 2 boekingen blijven hangen. En dat willen we veel meer gaan optimaliseren, zodat je veel beter natuurlijk je spend kan toewijzen en meer gaat verdienen eigenlijk per klant. Ja. Nou, en vanuit die personalisatiehoek denken wij dat we dat verder kunnen stimuleren, zodat er meer derde en vierde boekingen gaan plaatsvinden. We hebben heel veel verschillende producten, heel veel verschillende productgroepen, heel veel klantgroepen die daar ook aan gekoppeld zitten. En om die zo gericht mogelijk aanbod te geven en producten tonen wat aansluit bij hun wensen. Je hebt natuurlijk die audience builder waar je de basis en de geavanceerde versie in hebt. En eigenlijk heb je geen limieten bij die geavanceerde versie om je segmenten op te maken. Ja. Daar kan je helemaal los in gaan. En daar ben ik wel heel erg blij mee, want uit eerdere ervaring met andere tools heb je altijd wel wat technische limieten en dan moet je weer wachten op een update. En dat is gelukkig bij Squeezely is dat verleden niet geweest. Te kunnen gaan segmenteren en die laatste stap te kunnen gaan zetten in die echt die gepersonaliseerde en die waardevolle klantreis. Om zo de gebruiker eigenlijk een optimale ervaring te bieden. Een analyse, een reorder-analyse, om dus echt in kaart te brengen van hoeveel procent van onze totale klanten hebben nou 1 boeking gedaan, of 2 boekingen, of 3 boekingen en wanneer is er nou iemand echt actief. Nou, daar hebben we toen ook bekeken van hoeveel tijd zit er dan gemiddeld tussen elke boeking. En op basis van die dagen, en wetende dat ze ongeveer 2 tot 3 maanden voor check-in boeken, hebben we nu een model eigenlijk gecreëerd waar we in BigQuery schieten. Ja, ja. En dan lussen we dat door. Er wordt elke nacht gesynct naar Squeezely, zodat het betreffende profiel wat dan mogelijk in aanraking komt met, deze wil mogelijk nog een tweede keer boeken gezien zijn historische data. Wordt vanuit Squeezely worden dan verschillende marketingkanalen eigenlijk geactiveerd met, wat leuk dat je klant bent. Misschien wordt het weer tijd voor een leuke vakantie. En hier heb je een x-aantal suggesties die dan ook weer vanuit Squeezely worden gevoed. En zo breien we hem rond. Ik moet ook complimenten geven aan Pim, hoe die dat allemaal regelt. Er wordt gewoon kordaat geantwoord. En ik moet zeggen, als er iets is wat dan uitgezocht moet worden of we moeten even met iemand anders schakelen van een ander team, zitten we de volgende dag eigenlijk alweer via een Google Meet dan of iets dergelijks, zitten we om de tafel. En dan hou je het ook gewoon leuk om met elkaar in contact te blijven. Ja. Anders ga je het weer intern natuurlijk de oplossing zoeken. En dat is het mooie aan Squeezely, dat ze er altijd naast je zitten bij wijze van spreken. Ja, een stukje implementatie begint bij ons bij inventarisatie bij de klant van wat is de doelstelling van de klant, wat wil de klant gaan bereiken. Nou, hoe kunnen we daar vanuit een stukje personalisatie aan bijdragen? Is de doelstelling dat je conversie wil verhogen, dan ga je je daarop richten. Is de doelstelling dat je langer klanten aan je wil binden, dan ga je op een andere manier je platform inzetten. Ja. Dan ga je wat meer op de journey zitten om middels e-mailing en advertisingkanalen de klanten beter aan je te binden. Gaat echt direct om conversie, dan richten we ons wat meer op de on-site personalisatie om de bestelling binnen te halen. Implementatie van Squeezely? Ik heb hem zelf geïmplementeerd. Hoe beviel dat? Ging goed. Ja, via Tag Manager zat het er vrij snel in.
Vanuit bestaande events die we ook al in plaats hadden, konden we mooi doorcommuniceren naar Squeezely. En ook goede support, waardoor we vrij snel van start konden. Wederom goed begeleid. We hebben inderdaad historisch gezien natuurlijk heel veel boekingen, dus die moesten allemaal geïmporteerd worden in een bepaalde structuur. Daar hebben ze gewoon goede begeleiding in geboden. De product feed was eigenlijk vanuit Channable direct al goed. Er is een heel mooi eigenlijk al een connectie mee gemaakt, zodat de waardes die je nodig hebt om in Squeezely productcollecties te maken direct goed staan. Er was geen omkijken naar, dat was gewoon klik en klaar. En voor de rest alle collectie of die events die we moesten inrichten, dat is eigenlijk ook vrij simpel. Net als bij Facebook richt je dat gewoon in via je tag manager. En ik moet ook zeggen, ik was blij dat de Conversion API al werd gefaciliteerd vanuit Squeezely. Anders moet je dat weer via je eigen IT regelen en nu kun je dat gelijk zo regelen. Dus het feit dat we nu al onze website zeg maar meer een website kunnen tonen die voor de klant die hem op dat moment bezoekt ook relevant is. Die dus aanbod ziet, die getriggerd wordt op bepaalde manieren. Die gelijk aanbod ziet wat bij hem past. En een ander mooi voorbeeld wat ik vind, en zeker als we terugkijken naar de afgelopen 1,5 jaar, de coronatijd waar we doorheen zijn moeten gaan, ook met de reisbedrijven, wat geen makkelijke periode was. We hebben Squeezely ook veel kunnen gebruiken voor pop-ups en toasters die dan iets vertellen over de zekerheden die wij bieden. De zekerheid over een betaling, de zekerheid over een omboekmogelijkheid. En daar was Squeezely in ieder geval een goede tool voor om dat snel en makkelijk neer te zetten. Dus, en een van de dingen waar ik gewoon vandaag met de neus op de feiten ben gedrukt, is dat je niet altijd IT nodig hebt om personalisaties toe te voegen. Er zitten gewoon al heel veel pre-made templates in, waar je misschien aan het begin denkt van weet je, dat is zo simpel, dat doe ik straks wel, maar dan blijft dat liggen. Mijn advies voor nieuwe klanten zou zijn om dat gewoon in eerste instantie al te activeren. Dat je weet gewoon dat je herkenningsratio omhoog gaat en dan gaat Squeezely alleen maar meer renderen. Ja, wat ik gewoon heel fijn vind met Squeezely is de bereikbaarheid en de mate waarin ze meewerken en meedenken. Dan vind ik dat ze daarin uniek zijn ten opzichte van andere partijen waarmee we samenwerken. Dus dat is heel prettig.